Maar de financiële injectie van €1 de helft van investeerders en de andere helft van de bank, in Cambuur begin dit jaar weer vooruit. Toch dreigt het nog heel tijd een schuld van €3 miljoen. We zijn natuurlijk door dat geld zijn we voorlopig gered, maar we zijn nog geen gezonde club. We hebben nog een negatief eigen vermogen en we hebben nog een negatief werkkapitaal. Dus dat betekent dat je altijd nog een beetje op de pof leeft. Dat je altijd nog een beetje moet lenen uit de toekomst. We hebben nog zo'n 7 ton aan liquiditeiten nodig om de club echt gezond te maken, zodat we ook een gezond werkkapitaal hebben. Om dat varkenoor te krijgen beziekt de club dit jaar €100 oordelen van €1000 het stik om de man te brengen. Albert Ipma, Cambuur-watcher van het eerste oren, had er wel zwaar genoeg. Hier moet echt wat gebeuren, want die 7 ton die moet er ook echt komen, want anders hebben we weer een heel nieuw probleem. Maar het show je dat zwaar genoeg? Ja, omdat ik dus zelf niet kan inschatten dat die 7 ton er wel komt. Ik denk dat het bij de helsdeuren weg moet komen. En dan businessclubvoorzitter Jan Leegstra. Die is optimistisch, maar denkt tegelijk dat het net een makkelijke klus wordt. Nou, het zal zeker een hele klus worden met z'n allen om dat voor elkaar te krijgen. Maar we hebben een groep mensen die er met z'n allen de schouders onder gaan zetten. Ja, en wij zeggen dat is een mooie uitdaging voor ons allen. Maar een jonge en dus goedkeepe selectie moet Cambuur het dit jaar dwaan. Toch we tak hem seizoen wel wat van Cambuur verwachten. Ik wil niet zeggen dat wij kampioen worden, maar er kan iets heel moois ontstaan in Leeuwarden onder leiding van Alfons Zats en Henk de Jong. Ja, daar geloof ik heilig in. En het moet alleen een team worden, goede middenvelden er nog bij. Ik zie het helemaal zitten. Ik hoop dat we vriend en vijand gaan verrassen, maar het belangrijkste vind ik dat we hier het publiek gaan vermaken. En dat iedereen wat positief over Cambuur is en dat we ook nog een keer binnen de begroting blijven. Voor de voetballen werk in moet het voetbalboom KNVB Cambuur nog een licentie aan. Deze mannen komt er meer duidelijkheid door.